De Tweede Kamer gaat onderzoeken wie de vertrouwelijke informatie heeft gelekt naar de krant. En daarbij zijn toppolitici, partijleiders in beeld voor mogelijk een strafbaar feit. En dus kan dit explosief worden. De Tweede Kamer stelt een onderzoekscommissie in. Verder in het nieuws vandaag. Een opmerkelijke wending in de zaak Nicole van der Hurk. En Rijkswaterstaat met blauw zwaailicht de snelweg op. Goedenavond. Wie was het? Wie heeft er gelekt uit wat ze in Den Haag noemen de commissie Stiekem? De commissie waar fractievoorzitters informatie krijgen over de veiligheidsdiensten. Het klinkt als een spannend boek, maar het is bloedserieus. Wie lekt uit die commissie pleegt een ambtsmisdrijf. En daarvoor kun je voor de rechter komen. De Tweede Kamer gaat het onderzoeken. Het presidium is eendrachtig tot het besluit gekomen om aan de Kamer voor te stellen om een onderzoekscommissie in te stellen. Ik wil benadrukken dat er op dit moment door het Openbaar Ministerie geen inhoudelijke informatie is overgedragen over deze zaak. Nog de Kamer, nog het presidium, nog de voorzitter beschikt over het dossier. Ja, Ron in Den Haag, een onderzoek. Hoe ernstig kan dit gaan worden? Nou, dit kan grote gevolgen gaan krijgen. Het is nog nooit gebeurd. Toppolitici, partijleiders daaronder ook, die mogelijk in beeld komen bij een strafbaar feit waarvoor ze vervolgd kunnen worden. En dan raakt dat dus gelijk de hele politiek. En dat kan ook de onderlinge politieke verhoudingen gaan raken. Ja, maar goed, lekken. Jij weet ook, Den Haag, daar wordt zo vaak gelekt. Wat maakt dit anders? Wat dit anders maakt is dat hier sprake zou zijn van het lekken van geheime, vertrouwelijke informatie. En in dit geval niet gelijk informatie die het land of personen in gevaar heeft gebracht. Het gaat hier echt vooral om het principe. In die commissie Stiekem, daar zit de politiek in om de veiligheidsdiensten te kunnen controleren, te weten wat zij allemaal doen om het land veilig te houden. En daarvoor is belangrijk dat je dus in die commissie informatie kan krijgen van die diensten. Maar als het gevaar bestaat dat die informatie vervolgens uitlekt, komt die informatie natuurlijk niet meer en kan die controle niet meer goed gaan. Dat maakt deze zaak zo belangrijk. En laten we in dit geval maar eens even kijken wat er nou gebeurd is. In de commissie Stiekem zitten de fractievoorzitters van de Tweede Kamer. Ze houden daar toezicht op de inlichtingendiensten. En daarom is wat ze bespreken strikt geheim. Over zaken die in de Commissie voor Inlichting en Veiligheidsdiensten spelen, worden geen mededelingen gedaan. Dus ook hierover niet. U bent het lek niet. Nee. 2 jaar geleden werd bekend dat de geheime dienst 1,8 miljoen belgegevens had afgetapt en doorgespeeld aan Amerika. Minister Plasterk zei in het openbaar dat het niet waar was. Die 1,8 miljoen gesprekken, nog eens nadrukkelijk heb ik daar naar gekeken, dat die zijn niet door de Nederlandse dienst verzameld en dus ook niet door de Nederlandse dienst verschaft aan de NSA. Ja. Maar later in de commissie Stiekem zei hij dat het toch klopte. Ook dat moest geheim blijven, maar het kwam toch in de krant. Welke fractievoorzitter praatte zijn mond voorbij? Het Openbaar Ministerie heeft uitgezocht wat er misging. Weet u wie gelekt heeft uit de commissie Stiekem? En ze hebben naar eigen zeggen 1 of meer fractievoorzitters in beeld. Maar de Tweede Kamer moet nu zelf beslissen of er fractievoorzitters voor de rechter moeten komen. Gisteravond heeft het Openbaar Ministerie die boodschap aan de voorzitter van de Tweede Kamer overgebracht. Meteen was ook de ernst van de zaak duidelijk. Justitie op bezoek in de Tweede Kamer en met een concrete verdenking. Wat is er uit uw onderzoek gekomen? Wat blijkt, het lek komt uit de Tweede Kamer en Kamerleden mogen niet zomaar vervolgd worden. Weet u wie gelekt heeft uit commissie Stiekem? 1 of meer fractieleiders worden daarvan verdacht. Het nieuws slaat gisteravond meteen in als een bom. Het is een ernstige en unieke zaak. En daarom is het van het grootste belang dat het presidium zorgvuldig dit proces in gaat richten. De Kamer moet nu zelf bepalen wat ze met het onderzoek van het Openbaar Ministerie wil. Het bestuur van de Kamer, het presidium, kwam vanmorgen bijeen. Het is een ernstige kwestie en we gaan het zorgvuldig en precies in het presidium bespreken. Want lekken uit de commissie Stiekem is een ambtsmisdrijf. Dat is bijzonder, bijzonder ernstig. We moeten de reputatie van de Tweede Kamer goed houden. Maar hoe? De hele ochtend is er achter gesloten deuren over deze gevoelige kwestie vergaderd. Wat er moet gebeuren staat eigenlijk al beschreven in de wet. Die bepaalt dat de Kamer een commissie instelt die onderzoekt of er voldoende gronden voor vervolging bestaan. Maar wie komt er in die commissie en welke bevoegdheden krijgt die? Lastige vragen beseft ook de voorzitter van de zogenoemde commissie Stiekem. Acht u het voor mogelijk dat een van uw collega's ook daadwerkelijk vervolgd wordt? Nou, in dit land is alles mogelijk. Ik denk dat het zorgvuldig moet.
En de uitkomst zal een weging zijn van die commissie die de Kamer volgende week gaat instellen. En dat moeten zij in onafhankelijkheid en in zorgvuldigheid kunnen doen. En daar moeten wij niet bij in de weg lopen. Ron, er zitten in die commissie stiekem fractievoorzitters. Maar als het over die verdenking gaat, over wie hebben we het? Wie is er in beeld? Het Openbaar Ministerie heeft gisteravond geen namen genoemd. En de grote vraag is dus, wat heeft het Openbaar Ministerie nou precies in handen? En wat dat betreft horen wij zojuist uit betrouwbare bronnen het volgende. Er is geen smoking gun gevonden in dat onderzoek van de Rijksrecherche. Dus er is niet een fractievoorzitter of meerdere fractievoorzitters waarvan wordt gezegd, die heeft toen en toen dat en dat gelekt aan die en die. En in dit geval dus aan die krantenjournalist. Geen smoking gun, dus geen direct bewijs. Eigenlijk alleen maar indirect bewijs, wat dan gebaseerd is op de belgegevens van de fractievoorzitters. En dan gaat het dus vooral om de vraag, welke van de fractievoorzitters heeft er in die periode dat dit speelde heel veel telefonisch contact gehad met die krantenjournalist? En dat is dus eigenlijk het enige wat het Openbaar Ministerie heeft. Indirect bewijs. Ja, maar is dat dan wat die Kamercommissie moet gaan uitzoeken? Wie het precies is geweest? Ja, want feitelijk moet je nu eigenlijk nagaan, proberen na te gaan, als dat lukt tenminste. Wat is er dan precies gebeurd? Is er inderdaad in die contacten, die telefonische contacten die er zijn geweest met die krantenjournalist, is daar inderdaad informatie gelekt die uit die commissie stiekem komt? Dat moet die commissie onderzoeken. Die moet ook zorgen dat dat goed en zorgvuldig gebeurt. Want je begrijpt, het gaat hier om toppolitici, die liggen al snel onder vuur. En wat nou als er bijvoorbeeld straks namen gaan circuleren van mogelijke mensen die in beeld zijn, die mogelijk verdacht worden. Dat kan weer allemaal gevolgen hebben voor natuurlijk ook het politiek functioneren van zo'n persoon en ook weer voor de politieke verhoudingen. Dus die commissie moet zorgen ook dat het niet alleen boven water komt wat er is gebeurd, maar ook dat het proces beheersbaar blijft. Ja, zeggen ze dan in Den Haag, hè? Ja. En wanneer gaat die commissie aan de slag? Vanavond horen we wie erin zitten en wat die commissie precies kan doen. Of het een soort parlementaire enquêtecommissie wordt. En dan is de bedoeling dat ze volgende week beginnen. Okay. Ron, dankjewel. Ja, het lijkt een onmogelijke zaak. De moord op Nicole van der Hurk, 20 jaar geleden. Na de arrestatie van Jos de G. begon er eindelijk schot in de zaak te komen. Maar de verdachte ontkent en het bewijs is dun. En vandaag zou het Openbaar Ministerie met een strafeis komen. In plaats daarvan kwamen ze met twee nieuwe getuigen op proppen. De timing is opmerkelijk. Op de één na laatste dag van het proces tegen Jos de G. komt het OM met nieuwe getuigen. Dinsdagavond heeft zich iemand gemeld bij de politie. En die heeft gezegd dat hij van verdachte heeft gehoord dat die een meisje of een vrouw heeft vermoord. Getuigen die zich twee dagen voor een zitting in een zaak die twee jaar draait melden. En dan ook eerst nog bij de krant en daarna pas bij de politie roepen op zijn minst vragen op over de betrouwbaarheid. De 15-jarige Nicole van der Hurk verdwijnt in 1995. Ze is op weg naar haar werk. Haar lichaam wordt gevonden in de bossen tussen Lierop en Mierlo. De politie houdt verschillende verdachten aan, maar die worden telkens vrijgelaten wegens gebrek aan bewijs. In 2011 wordt haar lichaam opgegraven voor nieuw onderzoek. En daaruit komt een DNA-match met TBS'er Jos de G. uit Helmond. De rechtbank. Na 20 jaar komt er minstens 2 weken uitstel om de nieuwe getuigen te horen. En wellicht nog langer. Het lastige is dat het weer langer gaat duren. Dat we eindelijk toch wel willen na 20 jaar dat ons meisje rust krijgt. Dat de familie rust krijgt. Ik bedoel, Jolanda kampt een beetje met haar gezondheid. Het gaat allemaal niet beter en beter worden al die jaren. Sowieso rust, maar als er nu iemand komt die toch nog iets zegt op het laatst. Misschien zijn er nog wel meer mensen die iets kunnen zeggen nu. De advocaat van Jos de G. is niet gecharmeerd van getuigen die zich 1 voor 12 alsnog melden bij Dagblad de Telegraaf en de politie. Als je werkelijk een burger bent die de waarheid aan het licht wil brengen, dan ga je naar de politie en dan wacht je er niet 2 jaar mee. Al 2 jaar is Jos de G. hier in beeld als mogelijke moordenaar op Nicole van der Hurk. Of het DNA-bewijsmateriaal voldoende is voor een veroordeling, dat is nog maar de vraag. Nieuwe getuigen komen het Openbaar Ministerie dan ook goed uit. Dat het DNA-bewijs mogelijk niet sterk is, blijkt uit een brief die Omroep Brabant in handen heeft. Daarin spreken onderzoekers twijfel uit over de DNA-match. Mensen die hun boetes niet kunnen betalen, die horen niet in de gevangenis, zegt de Nationale Ombudsman. Vorig jaar zijn meer dan 20.000 mensen gegijzeld, zoals dat heet. Tijdelijk gevangen gezet, omdat ze de boetes niet konden of wilden betalen. Volgens de Ombudsman heeft dat vaak helemaal geen zin. Goed zo. Kijk, je kan het wel. Angela is 2 maanden zwanger als ze nu 1 jaar geleden in de gevangenis terechtkomt. 8 weken lang.
voor de tweede keer gegijzeld omdat ze haar boetes niet kan betalen. De enige misdaad die ik begaan heb is dat ik een rekening niet kan betalen. Een boete voor het niet betalen van wegenbelasting en er is geen APK-keuring. Haar auto is dan wel al door de Belastingdienst in beslag genomen. Ze zit klem. Geen geld voor de boete, maar ook niet voor het alsnog betalen van de kosten voor de auto. Ja, ik kan net de huur, eten en dergelijke betalen en dan houdt het gewoon op. Ik wil met alle liefde van de wereld betalen. En als er een regeling mogelijk is van nou, €15 in de maand of zo, dan kan dat. Maar daar zit gewoon niet meer in en dat kan ik ook heel duidelijk aantonen. Ze krijgt nu elk kwartaal een nieuwe boete voor dezelfde overtreding. Mensen als Angela horen niet in de gevangenis, zegt de ombudsman. Mensen die boetes krijgen, moeten natuurlijk normaal gesproken betalen. Dat moet iedereen. Maar soms kunnen mensen het niet. Dan moeten er andere dingen gebeuren dan vastzetten achter de tralies. Want als je niet kan betalen, dan helpen die tralies niet. Want als je erachter vandaan komt, na een week, dan heb je nog steeds dezelfde schuld aan de staat en er is niets veranderd. Het Openbaar Ministerie geeft toe dat in veel gevallen een betalingsregeling meer op zijn plek is dan gijzeling. We vinden al dat we daar een stap in gezet hebben. Maar we vinden ook dat er nog wel een aantal verbeteringen zijn. En één daarvan is ook wel degelijk een verdere samenwerking met gemeenten in de schuldhulpverlening waar we al mee begonnen zijn. Maar dat kan echt nog wel een stukje steviger. De boete van Angela is inmiddels opgelopen tot meer dan €4.000. Ze is bang om opnieuw gegijzeld te worden. Ja, ik controleer, dat zeg ik heel eerlijk, altijd of dat er politiecontroles staan. Want als die er staan, dan blijf ik lekker thuis. Bij twee zelfmoordaanslagen in de Libanese hoofdstad Beirut zijn zeker 37 mensen gedood. Bijna 200 mensen raakten gewond. De daders zouden zich kort na elkaar hebben opgeblazen in de buurt van een moskee. Dat gebeurde in het zuiden van Beirut, in een wijk waar veel aanhangers wonen van de Hezbollah-beweging. Hezbollah vecht in buurland Syrië mee aan de kant van president Assad. Het is nog onduidelijk of dat ook het motief is geweest van de aanslagen. De explosieven die vanmiddag in een woning in Breda werden gevonden, zijn buiten de stad tot ontploffing gebracht. Een 69-jarige man is aangehouden. Hij is de bewoner van de woning waarin die explosieven lagen. Mogelijk is er een verband tussen de vondst van de explosieven en de explosie van gisteravond, waarbij een man van 63, een inwoner van Breda, zwaar gewond raakte. Het duurt nog zeker tot dinsdag, tot er duidelijkheid is of de belastingen omlaag gaan. De hele dag heeft staatssecretaris Wiebes onderhandeld met de oppositie. De VVD en PvdA overlegden op het ministerie van Financiën, maar tot nu toe zonder resultaat. En daarom kan de Tweede Kamer op zijn vroegst volgende week pas stemmen over die belastingverlaging. Er komen voorlopig geen nieuwe asielzoekers in het voormalige ministerie van Sociale Zaken in Den Haag. De gemeente is boos op het COA omdat dat zich niet aan de afspraken zou houden. Er zouden vrouwen, kinderen en mannen komen, maar volgens de gemeente komen er vooral mannen. Het COA spreekt dat tegen. Een groep Somaliërs en Eritreërs sliep vannacht uit protest buiten omdat ze ontevreden waren, onder meer over het eten. Er werd al langer over gesproken, maar nu ligt er echt een voorstel op tafel. Als het aan de Europese Commissie ligt, krijgt Turkije €3 miljard voor de opvang van Syrische vluchtelingen. Turkije moet voor dat geld de vluchtelingen blijvend opvangen en de grens met Griekenland beter bewaken. Nederland zou €117 miljoen moeten bijdragen. Europa heeft de hulp van Turkije nodig, omdat via dat land de meeste vluchtelingen binnenkomen. Na afloop van de migratietop op Malta benadrukte premier Rutte dat een deal met Turkije noodzakelijk is. Ik denk dat iedereen snapt dat wil je de vluchtelingenstroom indammen, dat geldt ook voor Afrika, dan kost het ook pegels. Gaat zo'n deal er voor de winter liggen? Ja, het moet zo snel mogelijk. Ik bedoel, als je nu kijkt, die gigantische vluchtelingenstroom over de westelijke Balkan. Als je tegelijkertijd ziet, los van Turkije, de problemen in Griekenland, waar het veel te moeizaam lukt om die hotspots met die grote opvangcapaciteit te realiseren. Die dingen moeten er komen, zodat we mensen kunnen registreren. Dit zijn echt twee cruciale kurken op dit probleem. Namelijk de stroom uit Turkije indammen en de mensen die toch komen in Griekenland opvangen en registreren. Europa-correspondent Arjan Noorlander op Malta. Hier wordt Arjan al weken over gesproken. Het is de bedoeling dat er nu ook echt tempo wordt gemaakt. Ja, er moet tempo worden gemaakt. De EU-leiders willen niet in hele ingewikkelde onderhandelingsrondes met de Turken komen. Ze merken ook dat de Turken zien dat er iets politiek te halen is, want Europa heeft hulp nodig van Turkije. En dus hebben de regeringsleiders hier vandaag op Malta afgesproken om echt haast te gaan maken, om eigenlijk over 10 dagen al een top
te organiseren waar de Griekse, of de, sorry, de Turkse president Erdogan ook moet komen. Om daar snel handtekeningen onder die deal te zetten dat er veel minder migranten vanuit Turkije naar Europa komen. En daarvoor krijgt hij dan 3 miljard euro. Dat moet allemaal heel snel gaan gebeuren. Die handtekeningen moeten op papier voordat het winter wordt in Turkije. En nog meer mensen misschien daar de slechte omstandigheden willen ontvluchten. Ja, Nederland zou 117 miljoen moeten bijdragen. Gaat Nederland dat ook doen? Ja, Nederland gaat dat doen. Je hoorde het net premier Rutte ook zeggen. Dit kost nou eenmaal geld. Het is een groot probleem. De oplossingen zijn duur en Nederland moet het er gewoon voor over hebben. En dat betekent dus ook dat Nederland bereid is om 117 miljoen euro over te maken. Een enorm bedrag alleen voor Turkije. Als je dat bijvoorbeeld vergelijkt met die Afrika-top die hier ook in Malta was de afgelopen dagen. Daar doneerde Nederland 15 miljoen en hier 117 miljoen alleen voor Turkije. Dat geeft aan hoe groot het Turkije-probleem hier wordt ingeschat. En daar gaan ze nu proberen heel snel een oplossing voor te vinden. Okay. Arjan, dankjewel. Ja, op Malta werd ook gesproken over de terugkeer van vluchtelingen naar het land van herkomst. Hoe zit het daar eigenlijk mee? Want lang niet iedereen die asiel aanvraagt mag hier in Nederland blijven. Tot nu toe zijn dit jaar meer dan 8000 vluchtelingen vertrokken. Zo'n 30% deed dat vrijwillig. In 2011 lag dat percentage veel lager. En toch is staatssecretaris Dijkhoff niet tevreden. We zijn in het AZC Alkmaar. Geen probleem. En volgen een gezin uit Kosovo dat terug moet naar Duitsland omdat ze daar voor het eerst asiel hebben aangevraagd. Zet je zich, ik roef die telefoon. Via een telefonische tolk krijgen ze in dit exitgesprek te horen dat ze weg moeten. Momenteel mag u niet in Nederland verblijven en ben ik genoodzaakt om u terug te sturen, in dit geval naar Duitsland. Het is niet leuk, maar hier in Nederland mag u gewoon niet verblijven, omdat er eerder een asielaanvraag is geweest. Steeds vaker werken asielzoekers mee aan hun vertrek. En dat is volgens terugkeerbegeleider Harry verstandig. Het is hartstikke slim. Als je een gezin hebt met kinderen, die wil je niet dat de politie aanklopt en dat je in bewaring wordt gesteld en dat je dan gedwongen wordt uitgezet. Toch is de staatssecretaris nog niet tevreden over de vertrekcijfers. En het probleem ligt hem ook niet bij onze mensen die niet hard genoeg werken. Het probleem ligt hem dan dat het land van herkomst weigert zijn eigen mensen terug te nemen. Dat is ook een van de belangrijke onderwerpen waar nu op Malta in de top over gesproken wordt. Maar daar, ja, ik vind het niet acceptabel dat een land eigen onderdanen die een poging gewaagd hebben op asiel maar afgewezen zijn, dat die niet terugnemen. Terug naar het AZC. Wilt u meewerken aan een vrijwillige terugkeer of een terugkeer naar Duitsland? Het gezin uit Kosovo besluit mee te werken aan uitzetting, zo is te horen. Uit vrije wil niet, maar omdat er niet anders kan, waar moeten we heen, zegt mevrouw. Ja. En dus moet ook dit gezin de koffers pakken. Hoort u nog wel eens wat van die mensen? Niet van allemaal, van sommigen hoor je wel wat. Het kunnen hele leuke berichten zijn, dat ze blij zijn dat ze thuis zijn, dat ze blij zijn dat ze bij hun vrouw zijn. Dat ze een leven weer opgebouwd hebben. En dat ze hier in Nederland gegokt hebben, maar verloren hebben. Volgende week zitten ze samen met hun 2 kinderen op een vlucht terug naar Duitsland. En Koerdische strijders zijn een nieuw offensief begonnen tegen IS. De bedoeling is om IS te verdrijven uit de Noord-Iraakse stad Sinjar. Toen die stad vorig jaar werd ingenomen, leidde dat tot een bloedbad. Duizenden mensen kwamen om het leven. En tienduizenden Jezidis, een Koerdische religieuze minderheid, sloegen op de vlucht. Die stad Sinjar ligt op een strategische plek, midden tussen de IS-steden Raqqa en Mosul. Operatie Free Sinjar begint. 7500 strijders op weg naar de stad. Ze worden gesteund vanuit de lucht door de internationale coalitie. Het is de tweede poging van de Koerdische Peshmerga om de stad te heroveren. Dit keer lijken ze steeds meer terrein te winnen. Sinjar werd vorig jaar augustus ingenomen door IS. Honderden inwoners kwamen om het leven. Duizenden sloegen op de vlucht. Ze kwamen in de bergen terecht waar ze onder vreselijke omstandigheden probeerden te overleven. De inname van Sinjar en het lot van de Jezidis op de berg was de aanleiding voor de internationale gemeenschap om in te grijpen en IS te bombarderen. Symbolisch enorm belangrijk, Sinjar, maar strategisch ook. Het stadje ligt op de weg tussen Raqqa in Noord-Syrië en Mosul in Noord-Irak. 2 bastions van IS waar het lijntje daartussen nu lijkt te worden doorgesneden door de Koerden. Lijkt, want de strijd is nog allesbehalve gestreden. IS verzet zich met hand en tand, juist vanwege dat strategische belang. We hebben gezien in Kobani bijvoorbeeld dat zo'n strijd zelfs met luchtsteun van de Amerikanen
lang kan duren. En het is dus nog helemaal niet gezegd dat de Yezidis die anderhalf jaar geleden uit het plaatsje moesten vluchten, snel naar huis kunnen. Ja, en dan oranje zwaailichten. Bijna niemand gaat ervoor aan de kant. Andere zwaailichten, blauwe, die werken veel beter. En weginspecteurs van Rijkswaterstaat, tot nu toe altijd met oranje licht, doen daarom de komende 2 jaar een proef. Ook zij krijgen blauwe zwaailichten. Een nieuwe kleur zwaailichten, dat is voor Rijkswaterstaat een feestje. Dat gevierd wordt samen met de hoogste baas, de directeur-generaal. Kijk aan. Tot nu toe reden de weginspecteurs met oranje lichten. Dus bijvoorbeeld als we onderweg zijn naar een incident waarbij we over de vluchtstrook moeten gaan rijden om het overige verkeer te passeren wat in de file rijdt, dan hebben wij een zwaailicht. Het probleem, mensen gaan niet aan de kant voor oranje. We proberen gewoon snel te plaatsen te zijn, wetende dat als wij er zijn, dat we inderdaad de doorstroming, de veiligheid, alles kunnen waarborgen. En op het moment dat je dan iedere keer moet aansluiten in de file, dan is dat lastig, dat is frustrerend. Je wil gewoon naar het incident, je wilt het probleem gaan oplossen. Als u een zwaailicht ziet aankomen, mevrouw, wat doet u dan? Dan kijk ik waar het vandaan komt, in ieder geval, en dan ga ik aan de kant. Gaat u altijd aan de kant? Als het nodig is wel. Nou, meestal is hij blauw en dan kijk je wel uit. En als hij nou oranje is? Dan wordt de interesse toch iets minder. Hoe komt het nou dat we eerder aan de kant gaan voor blauw? Voor blauw licht moet je opzij gaan, dus dat is gewoon verplicht. En voor oranje licht, ja, dat is eigenlijk alleen een waarschuwingsfunctie van opletten geblazen. En dus zullen we met blauw sneller aan de kant gaan, zegt de verkeerspsycholoog. Maar hij ziet wel een risico. Ik denk dat we er heel erg mee uit moeten kijken. Want als straks iedere Rijkswaterstaater blauwe lichten gaat gebruiken en mensen gaan denken van ja, volgens mij is het helemaal niet belangrijk, heb je kans dat dat ook afstraalt op de echt belangrijke gevallen, zou ik maar even zeggen, van politie en brandweer. Er zijn absoluut regels voor. We worden aangestuurd vanuit de centrale. Alleen in geval van een gevaarlijke situatie. En dan is het ook bedoeld om vlot te plaatsen te komen. En als het te plaatsen is, dan gaat de blauw ook uit en zet hem gewoon terug naar oranje. Bovendien, het is ook nog maar een proef. En mocht het nou zo zijn dat ze straks weer terug moeten naar oranje, dan heeft de directeur daar in ieder geval nog een mooi autootje aan overgehouden. Ja, moeiteloos door naar jou, Marco. Oranje luchten. Ja, prachtige luchten vandaag. Niet overal even helderblauw, maar op de meeste plaatsen heeft uiteindelijk de zon wel geschenen. Deze foto's zijn aan het eind van de middag gemaakt in Zeeland, in Borselen. En we zien een prachtige bijzon. En dat is een weerkaatsing van licht op bewolking, op ijskristalletjes hoog in de atmosfeer. Nou, mooie zonsondergang, maar die was misschien nog wel mooier op de Schelling. Daar was het echt knalrood en ik doe gewoon een stap opzij om de zon ook aan die kant nog laten zien. Mooie vogels die daartussen doorvlogen. Het was echt een idyllisch plaatje. Nou, dat hebben we te danken aan tijdelijke opklaringen, maar het is wel tijdelijk. Want als ik de satellietfoto erbij zet, dan zien we al een klein beetje dat er al meer bewolking aankomt. Dit lage drukgebied wordt belangrijk en de bewolking op boven de Golf van Biscayen komt langzaam onze kant op. Begint ook wat te activeren. En dat betekent dat er morgen toch her en der regen gaat vallen. In periode zijn ook wel momenten dat het droger is en misschien de zon ook nog eventjes schijnt. En de zon komt veel beter uit de verf in het zuiden van Europa. 2 hoge drukgebieden zijn daarvoor verantwoordelijk. Eentje in het westen en eentje in het oosten. En zorgt ook voor aangename temperaturen in het Middellandse Zeegebied. Meestal meer dan 20 graden en in Turkije in het zuiden zelfs meer dan 25 graden. Heel wisselvallig in Noord-Europa, in West-Europa en dus ook in onze omgeving. Met vannacht nog redelijke rust in de atmosfeer. Er is wel meer bewolking. De bewolking gaat langzaam toenemen. De meeste plaatsen blijft het droog. Misschien een spatje motregen in het zuidoosten. Of anders hier in het noorden van het land. Temperaturen hoog, minima van een graad of 11. En de wind langs de kust al krachtig, windkracht 6. Dat blijft ook zo morgenochtend. Dan trekt er een regengebiedje over. Daarna breekt eventjes de zon door. Dat is de tweede helft van de ochtend. En in de loop van de middag trekken er van het westen uit dan weer stevige buien onze kant op. Kans op hagel, kans op onweer en zware windstoten daarbij. Sowieso veel wind langs de kust, een harde wind, windkracht 7. Misschien zelfs even een 8 in het Waddengebied. En nog steeds die hoge temperatuur. Het wordt 13 graden. Nou, eigenlijk blijft dit weer ook wel een beetje een komen en gaan van storingen. Zaterdagochtend en ook in de middag in het zuiden meest droog met wat zon, in het noorden wat buien. In de nacht naar zondag komt een nieuwe storing aan met veel regen. En pas zondag in de loop van de middag wordt het geleidelijk droger. En ook na het weekende wisselvallig weer, soms veel wind en aanhoudend zacht voor de tijd van het jaar. En tot zover dit NOS-journaal met als belangrijkste nieuws. De Kamervoorzitter heeft bekendgemaakt dat de Tweede Kamer gaat onderzoeken wie de vertrouwelijke informatie heeft gelekt uit de commissie stiekem. Het kan leiden tot een strafproces.
En in Nieuwsuur wordt bekendgemaakt wie de ECI Literatuurprijs 2015 wint. Om 10 uur is dat op NPO 2. Goedenavond.